Onder grote belangstelling kwam Dave Roelvink vanochtend aan bij de rechtbank. Cameramannen vallen zelfs bijna om. Pas jullie op, jongen. Niet zo paniek, hè? Nee, ik voel me goed, man. Ik weet dat ik de lul ben, dus, maar hoe zwaar dat wordt, ga ik nu even kijken. Ik heb het hier net uitgelegd. Dave Roelvink werd afgelopen augustus klemgereden door de politie op het Surinameplein nadat hij met flinke snelheid over de A10 reed. Hij had ruim 2,5 keer de toegestaande hoeveelheid alcohol in zijn bloed en gedroeg zich zeer agressief naar een agent. Roelvink bekent schuld in de rechtszaal waar hij overigens niet gefilmd wil worden. Na allereerst zou ik willen beginnen om mijn spijt te betuigen. Dat ik van bewust ben dat het ontzettend dom is wat ik heb gedaan. De rechter gelooft dat het hem spijt, maar wil wel flink straffen. Hij krijgt een boete van €1.750, 6 maanden rijontzegging en een taakstraf van 40 uur. Of ik er tegenop zie, ja, iedereen... Ziet je dan staan te schoffen, niet dat ik me daarvoor schaam of zo. Maar ja, wat de rechter al zei, dat is iets wel waar hij me natuurlijk het meest mee pakt. Daar baalt u dan van? Nou, dat is ook precies wat ik wil. Dat is voor mij erger als een geldboete. Er komt ook natuurlijk weer media op af, dus dan sta ik daar straks in mijn oranje hessie, staan jullie weer allemaal omheen te dansen. Dus, ik heb er niet heel veel zin in. Roelvink had zelf al maatregelen genomen, zo loopt de DJ nu bij een psycholoog en heeft hij gesproken met ouders van een jongen die is doodgereden door een dronken spookrijder. Je ziet de pijn nog steeds in die mensen hun ogen, dat gaat nooit meer weg. En ja, dat zijn wel momenten dat je denkt, hoe heb dit ooit kunnen gebeuren, hoe kan je zo stom zijn? De rechter vindt het goed dat hij verantwoordelijkheid neemt, maar vindt het feit dat hij al eerder onder invloed achter het stuur zat heel ernstig. Maar juist iemand als u moet dan denken, verdomme, dit mag mij niet nog een keer gebeuren. Ja, waarom ik het weer heb gedaan, als ik dat wist, dan werd het heel makkelijk. Maar ik moet er denk ik gewoon voor gaan zorgen dat het nooit meer gaat gebeuren. Dat is beloofd. Dat is beloofd. Ik beloof het jou nu bij deze, ja?